Door het ontbreken van documenten is het nog maar de vraag of er ooit opheldering komt over de vervuiling van het moestuincomplex in Kruiningen. Ik bedoel, ik kan er een lang verhaal kort van maken. We gaan dat niet meer goed maken. We zijn er transparant over wat er is, maar wat er niet is, kunnen we niet naar boven toveren. En verder in deze Zeeland nu. Olijza's leven al 4 jaar in het teken van oorlog. En deze unieke vondst blijkt toch niet zo bijzonder. Goedenavond. Na de tuinders wil nu ook de PvdA in de gemeente Reimerswaal duidelijkheid over de vervuiling van het moestuincomplex in Kruiningen. 3 jaar geleden werden er grote hoeveelheden PFAS aangetroffen in de grond, waarop het complex werd gesaneerd. Maar vorige maand kwam aan het licht dat de vervuiling nog groter is dan gedacht, met vertraging en hogere kosten als gevolg. In november 2023 wordt er in de grond van dit moestuincomplex in Kruiningen enorme hoeveelheden PFOS, een van de duizenden PFAS-chemicaliën, aangetroffen. Een half jaar later kondigt de gemeente een €1 miljoen kostende sanering aan. Een onderzoek naar de oorzaak van de vervuiling vindt de gemeente niet nodig. Zeg 2014 is deze sanering uitgevoerd waar we het nu over hebben. En eigenlijk is PFAS pas voor het eerst in het nieuws gekomen in 2018. Toch vragen de tuinders zich af of de grond die in 2014 is aangevoerd wel in orde was. We zijn heel erg benieuwd naar de oorsprong van die grond die hier ligt, die mogelijk verband heeft met deze vervuiling. En ik heb gisteren dan namens de vereniging en ook namens het bestuur een onafhankelijk onderzoek gevraagd. Gewoon onafhankelijk, wat is hier nu 10 jaar geleden, de sanering van 2013-14, wat is hier toen gebeurd? En dan wordt tijdens de sanering duidelijk dat er nog meer PFAS-vervuiling in de grond zit. En dat dit tot nog hogere kosten gaat leiden. Het voedt het idee dat er in 2014 bij de sanering iets mis is gegaan. Ja, het is een hardnekkig probleem dat men vermoedens heeft dat daar iets fout gegaan is. Ik denk dat we zelf een beetje medeoorzaak zijn, omdat we pas in een heel laat stadium nu echt de vervuiling ontdekt hebben. We vroegen daarom informatie op over die sanering in 2014. En dat leverde slechts 3 documenten op. Veel papierwerk lijkt te zijn verdwenen. Uit gegevens die er wel zijn, blijkt dat er meer grond is afgevoerd dan dat er is teruggekomen. En ook lijken de vrachtbrieven niet compleet. Ik kan er een lang verhaal kort van maken. We gaan dat niet meer goed maken. We zijn er transparant over wat er is, maar wat er niet is, kunnen we niet naar boven toveren. Dat er een documentatiegat is, vind ik sowieso heel bijzonder. En dat maakt het voor mijn gevoel des te urgenter om onderzoek te doen naar wat en hoe. Nu wil de PvdA in Reimerswaal ook meer duidelijkheid over die sanering in 2014. Dat er iets mis is gegaan, dat is al heel lang duidelijk. Maar nu er weer een zending is gevonden, ja, dat verklaart toch wel dat er onderzoek moet gedaan worden. Alle grond die destijds aangevoerd is afgevoerd. Die grond is uitvoerig getest. En uit die testen is gebleken dat er een PFAS-vervuiling in zit. Maar hij is ook getest op andere vervuiling. En daar is niets in aangetroffen. Dus het is gewoon, behoudens PFAS, schone grond. Mensen hebben recht om te weten, wat is er gebeurd? Waar is het vandaan gekomen? En ja. Is absoluut overbodig en in mijn beleving weggegooid geld. Of er een onderzoek komt, zal afhangen van de mogelijke steun van een van de coalitiepartijen in de gemeenteraad. De SGP geeft, ook na aandringen, geen antwoord op onze vragen. Leefbaar Reimerswaal geeft wel antwoorden, maar laat in het midden of zij de motie van de PvdA gaan steunen of niet. De PvdA dient de motie vanavond in tijdens de raadsvergadering. De provincie trekt €1,5 miljoen uit voor 21 verbeteringen in de Zeeuwse dienstregeling voor bussen eind dit jaar. Onder meer het scholierenvervoer wordt verbeterd op Tolen en Walcheren. Ook wordt op Noord-Beveland een lijn aangepast. Een andere verbetering kwam vorige week al naar buiten. De bus tussen Terneuzen en Gent. Die nieuwe verbinding gaat tot 7 ton kosten. Vlaanderen legt eenzelfde bedrag op tafel voor deze nieuwe lijn. Meerdere Zeeuwse gemeenten hebben een tekort aan buitengewone opsporingsambtenaren. Dat zeggen vakbond ACP en meerdere Zeeuwse gemeenten. De gemeenten hebben niet alleen moeite met het vinden van nieuwe mensen, maar ook met uittreders. Mensen die voor ander werk kiezen. Vaak zijn geweldsincidenten daar de oorzaak van. BOA's kunnen zich nauwelijks verweren.
En de bouw van de multifunctionele accommodatie in Hoek ligt deels stil. Oorzaak is volgens de gemeente Terneuzen extra overleg over de laatste ontwerpen van het gebouw. In het pand moeten een school, kinderopvang, bibliotheek en dorpshuis komen. Een deel van het pand is al gebouwd, maar wanneer de bouw dus verder gaat is niet duidelijk. Doel is nog wel om voor de zomervakantie klaar te zijn. Vandaag, 4 jaar geleden, viel Rusland Oekraïne binnen. Het startpunt van een oorlog die nog steeds aan de gang is. Na de inval kwamen overal in Zeeland mensen in actie om Oekraïners te helpen. En 4 jaar later is die hulp nog steeds nodig. Zoals die van Olijza Lutsenko uit Vlissingen, die er dag en nacht mee bezig is. Regelmatig belt Olesja Lutsenko met haar 75-jarige vader in Oekraïne. In de stad Mykolaiv, naast het bezette gebied, runt haar vader een bejaardentehuis. Zo goed en zo kwaad als het gaat. Hoe is het om nu zo met uw vader te kunnen bellen? Heel bijzonder dat het nog licht is en goede verbinding, dus ook niet altijd. Dan zie ik gewoon dat het goed gaat en rustig is. Alleen heel koud, maar ja, dat kun je niet zoveel doen. Это не друзья, это репортеры. Давай мы не будем это сейчас делать. Wat vraagt hij nu? Dat ook voor jullie kaarsen te doen. Een traditie in Oekraïne, een kaarsje branden. Daar in de kerk naast het bejaardentehuis. Maar de afgelopen 4 jaar hebben er behoorlijk ingehakt bij de familie. De laatste keer het probleem was water, dat het geen drinkwater was. Dan moesten we uit de rivier halen. En nu zijn er andere uitdagingen natuurlijk. Dat is meer elektro, dus geen licht en verwarming. En dat is soms 4-5 uurtjes elektriciteit per dag. Ze zamelt al die jaren spullen in om de mensen in het bejaardentehuis zo goed mogelijk te helpen. Op haar werk bij Skalda werd ze geholpen door studenten, maar ook van buitenaf. Vooral medicijnen zijn nodig. En begin met paracetamol, want zijn ze zuinig met de paracetamol, wat ik hoor. Pijnstillers, zoals met de Ibuprofen. Incontinentie, dan hoorde ik dat ze moeten incontinentie in 2 snijden om langer te gebruiken. Dan dacht ik, ja oké, dan is dat kleine moeite, dat ga ik toch doen. We worden daar niet vrolijk van, want het is een ellende dat het nodig is. Maar we hebben er wel een goed gevoel bij dat het lukt en dat we dit mogen doen. Gilbert van Hees uit Goes helpt samen met zijn vrouw de mensen in het bejaardentehuis. Maar hij is ook een vrouw te hulp geschoten die nadat ze aan het front had gevochten, getraumatiseerde kinderen heeft geadopteerd. Nou, daar loop je dan tegenop en dan denk je, ja, hier moeten we wat mee. En dat is gebeurd. We stuurden daarnaast natuurlijk regelmatig pakketten met eten, met een cadeautje voor die kinderen en dat soort dingen. Om te proberen een wereldje te creëren zoals een kind nodig heeft. Die wereld is nu nog realiteit en de toekomst is ook voor de familie in Nederland erg onzeker. Op dit moment kan ik dat niet voorstellen. We leven per dag. Dat is wat ik heel vaak hoor van mensen van Mykolaiv. Vandaag hebben we een leuke dag, hebben we goed gehad en morgen zie ik wel. Хорошо, очень рада вас увидеть. Dan gaan we naar opzienbarend nieuws. Vorig jaar dan toch, want in de Oosterschelde vond duiker Bas van der Zanden een stuk kaak van een vinvis. Een unieke vondst. Maar nu blijkt het verhaal toch anders in elkaar te steken. Ik wist meteen, dit is een kaak van een Berlijnwalvis. Wat doet die hier? Hoe komt die hier? Dat was lange tijd de grote vraag van duiker Bas. Maar nu weet hij eindelijk hoe het zit. De botten blijken afkomstig uit een Amsterdams museum. Toen dat museum zijn deuren sloot, zouden de kaken eigenlijk worden vernietigd. Maar een medewerker nam ze echter mee naar huis. Toen daar geen plek meer voor was, werden ze vanaf de Zeelandbrug in het water gegooid. De eerste keer dat ik hoorde dat het gedumpt was en dat het dus inderdaad toen had ik echt zoiets van, toch, ja, jammer. Want samen met Jaap van der Hielen van reddingsteam Zeezoogdieren is inmiddels duidelijk dat de kaken van een bijzondere walvissoort zijn. De Omura. Hobbyduiker Bas, die in het dagelijks leven met reptielen werkt als educatief medewerker in Rotterdam, gebruikt nu regelmatig de kaken bij zijn lessen. De gedachten over de dumper zijn dan ook veranderd. Het is een soort never-ending story aan het worden, waarbij iedere keer weer een andere twist is, waardoor ik het, eigenlijk een jongensdroom is. Alleen waar de droom eindigt weet Bas nog niet.
Misschien wel weer in een nieuw museum. Het begon bewolkt, nevelig en met regen, maar vanmiddag volgden een paar mooie opklaringen en liep het kwik op tot 14 graden. Dat is de opmaat voor morgen. Dan wordt het nog zachter met temperaturen tussen de 14 en 18 graden. Veel zon en een paar wolkenvelden. Donderdag draait dan vervolgens de wind, wordt het wat frisser, maar is het nog steeds zonnig. En tot zover deze Zeeland Nu. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Dat kan natuurlijk via onze app, onze social media kanalen en omroepzeeland.nl. De keuze is weer eens reuze. Een fijne avond voor nu.